In de afgelopen dagen heb ik veel van dit prachtige land gezien. Ik heb gesproken met de minister-president, de ministerraad en de staten. Ik ben op bezoek geweest bij onder andere Casa Cuna om te horen over hun belangrijke werk voor kinderen en tienermoeders. Ik heb contact gehad met mevrouw Valentina over de problemen bij het Parkietenbos. Ik heb de schitterende kunst gezien in San Nicolas en bij de ateliers. En ik heb gesproken over de bescherming van de natuur. En natuurlijk ook met ondernemers over de staat van de economie en hoe die sterker kan worden. En ook heb ik gesprekken gevoerd samen met de minister-president met de vakbonden. Ik was hier vooral om te luisteren en te horen wat de dromen zijn, wat de behoeftes zijn en wat de zorgen zijn van Arubanen. Want er is hier natuurlijk veel te doen en de minister-president zei dat al, over het onderwerp bestaanszekerheid, over onderwijs, arbeidsmarkt, natuur en klimaat. En zoals de minister-president ook zei, corona heeft dit deel van het Koninkrijk ongelooflijk hard geraakt. En dan is het natuurlijk belangrijk om er te zijn, om klaar te staan, om te helpen. En dat doen we ook en dat zullen we ook blijven doen als dat nodig is. Maar in alle eerlijkheid waren er hier natuurlijk ook problemen voor die tijd. We hebben te maken gehad met een oplopende schuldenlast en de lage efficiëntie van de overheid. En die problemen zijn natuurlijk versterkt door corona, groter en dieper geworden. En die moeten worden opgelost, maar dat kan niet alleen maar met het herstel van toerisme. En daarom is het ook zo belangrijk dat het land aan de slag gaat met hervormingen. En wij willen daar ook graag bij helpen. Ik ben iemand die niet ervan houdt om beloftes te doen die ik niet kan waarmaken. Maar ik ben heel erg gemotiveerd om samen met Aruba en Arubanen aan het werk te gaan. Met hart en ziel te werken aan een gezamenlijke mooie toekomst. En dat te doen zoals onze regering in Nederland heeft gezegd op basis van een gelijkwaardige relatie. Ieder land is een volwaardig onderdeel van het Koninkrijk. Ik heb gehoord welke dromen er zijn. En ik wil heel graag meewerken om die te realiseren. En daarbij geldt dus ook voor mij geen woorden, maar daden. Dank u.